praten terwijl ik stil ben. Je ouders zijn toch je vrienden, maar ook je vijanden. Al je herinneringen die je niet vertelt, zijn wel van jou. Dat het op een gegeven moment zo erg pijn doet, dat je het wel moet vertellen of zo. Wil je dit niet uitzenden, oké? Je kan het praten door iets op te schrijven. Gewoon zeggen wat je wil, behalve geheimen. Je moet wel praten om iemand te begrijpen en een band met iemand te bouwen.